Wij moeten blijkbaar die politici vooruitsturen van ja, spring alsjeblieft. Brussel doet het wel, maar het raakt ook niet buiten de stadsmuren. In Antwerpen ontploffen er granaten. Dat moest nu eens in Brussel gebeuren. Dit is Brussel 2021 gezien door de ogen van Nadia Verbeek. Nadia Verbeek heeft dit jaar haar reclamebureau opgezegd om de communicatie te doen van de KVS. Haar hart bloedt wanneer een aprilgrap op Facebook helemaal uit de hand loopt. Elke betoging die ontaart. Alle rariteiten die er gebeuren, die in alle steden gebeuren, versterken het negatieve imago van Brussel. La Boum ook. La Boum ook, ja. Want de Brusselaars hebben het weer niet onder controle. En de politie is weer agressief. En weer zoveel gekken in Brussel. In Antwerpen ontploffen er granaten. Ah ja, dat kan gebeuren. Hè. Zie je, dat moest nu eens in Brussel gebeuren. Dat is weer... Brussel. Ja, het is weer typisch Brussel. De clash tussen jongeren en de politie in het Ter Kamerbos besmeurt het imago van Brussel. En dat is niet de eerste keer. Gent heeft het kunnen keren. Die waren eerst. Antwerpen, Patrick Jansen, heeft het kunnen keren. Bart Somers, Mechelen, ze hebben het kunnen keren. Maar dat komt ook zomaar niet aanbellen. Het is niet alleen maar goed beleid. Je moet daar ook op werken, op je imago. Brussel is een lovebrand voor veel mensen die er wonen, die het kennen. Woon je er niet, dan is Brussel heeft een negatief imago. Wij hebben een stevige campagne nodig. Gemaakt door goede reclamebureaus, en die hebben we. Die zitten vooral in Brussel trouwens. We hebben alles in huis. We hebben de verhalen, we hebben de mensen. Brussel doet het wel, maar het raakt ook niet buiten de stadsmuren. Als Brus 5 kaarsjes uitblaast, kan het rekenen op de sympathie van bekende Brusselaars. Wat jullie onderscheidt van heel veel andere media, is dat jullie zo'n zachte toon aanslaan. Nooit met... Jullie doen een verslag van een stad met liefde voor die stad, met liefde voor die mensen. En dat is nooit dat je in koptitels of dat je een soort van clickbait wilt krijgen. We zijn een millefeuille van subculturen. Ongelooflijk interessant. In de verte zie je een hele bomengroep. Dat is eigenlijk Paleis van Laken met zijn park. En dan heb je de ganse kanaalzone met dan de bomen die eigenlijk tot hier in het centrum komen, tot aan Sint-Katelijne. En eigenlijk is dat een groene long. Wij zijn een enorm groene stad. Alleen de Brusselaars weten dat. Wij zijn nog altijd wel een beetje de hoofdstad van de dans. Internationale dansers worden naar hier getrokken door de magneet van Parts, Neat Company, Ultima Ves. Wie in België weet dat? Alleen de Brusselaars. Zelfs de Brusselaars weten het niet. De Molenbeekse jeugd die weet het wel, dankzij de jaarlijkse workshop van Ultima Ves. Ik vind het ook leuk om te dansen met mijn lijf. We zijn een klein Berlijn. Dus voordat er kunstenaars naar Berlijn stappen van daar gaan we het maken, komen ze even hier. De kunstenaars zoals Angèle, die hun hart bloedt, dat zijn Brusselaars, die hun hart bloedt bij altijd ook die negativiteiten moeten horen als ze weer ergens zijn. Dus die springen in het gat van het negatieve. En die gaan het zelf doen. Vader Marca dacht eerst de manager te worden van zijn kinderen, maar Romeo, Elvis en Angèle hebben dat uit zijn hoofd kunnen praten. Je blijft hun vader, je blijft dat. In feite, dan zeggen ze, je mocht er niet bij komen, maar je zit er altijd bij in feite. Ja. Want je blijft vader. Eigenlijk Union. Nog zo'n positief verhaal. Gelukkig zijn er die. Een Stromae is eigenlijk ook zo iemand. Een Vincent Company. Dat zijn ambassadeurs van Brussel. Maar zij kunnen dat niet alleen doen. Zij hebben een campagne nodig in hun rug. Een sterke, waar dat zij hun verhaal nog op kunnen enten. We hebben het nu gewoon doen. Het kan op 6 maanden.
En zie, na een halve eeuw wegwerparchitectuur kan een handvol projecten Brussel langzaamaan ook op de kaart van de stedenbouw zetten. Goede architectuur is duurzaam. Mensen worden gelukkig in en rond goede architectuur. De Gare Maritime bijvoorbeeld, zij hebben daar enorm geïnvesteerd in niet alleen het behoud van het historisch erfgoed, maar zij hebben de overslag gemaakt naar toparchitectuur in een niet evidente wijk. Dus je moet daar durven in investeren. Ze durven het, ze gaan ervoor. Ze winnen prijzen over heel de wereld, dus het zal een magneet worden. Ben ik van overtuigd. Een mooie tegenpool dat even magnetisch kan worden als de Gare Maritime is eigenlijk de abattoir. Dat heeft nu al alles in zich om ook een enorm prachtig verhaal te worden. Brussel is nog steeds bij de top 10 van meest vervuilde steden van Europa. Curieusenier is een groot scheepsburgerproject om te achterhalen hoe gezond of ongezond de Brusselse lucht wel is. Dit jaar hebben 3000 burgers thuis of op het werk een meetpunt geïnstalleerd. En alle lagen van de bevolking doen mee. Welkom. Dankjewel, dankjewel. Het Koninklijk Domein van Laken. Mooi. We gaan de buisjes daar aan die voilà. Oké. Hoe is dat nu eigenlijk toch mogelijk dat wij, burgers, toch altijd het zelf moeten doen? Ik sta er eigenlijk altijd weer van versteld. Wij moeten dus op een gegeven moment moeten we zeggen, en nu is het genoeg. Dat is zoiets typisch Brussels eigenlijk ondertussen geworden. In andere steden heb je dat ook, maar toch wel wat minder. We hebben echt moeten vechten voor de leefbaarheid van Brussel. En dan moeten we afkomen met cijfers, zoals Curieusenier. Dan willen ze de cijfers. En dan moeten wij het spel spelen met de pers. En dan gaat dat weer terug naar de cijfers en dan weer terug naar de straat. En zo heb je die driehoek van dat stadsactivisme. En dan wij moeten blijkbaar die politici vooruitsturen van hier heb je de cijfers, we zijn hier. En dan voelen ze zich zo in de rug geduwd van ah ja, mogen we? Kunnen we? Ja, en dan wij, ja, spring alsjeblieft. Ook het burgerinitiatief Poel is Cool scoort met zijn eerste openluchtzwembad naast het kanaal in Anderlecht tijdens de 2 maanden van de grote vakantie en volgend jaar hopelijk nog iets langer. Ja, je kan ook aangenaam, veilig, gezond en groen leven in de steden en die kaart moeten we volledig trekken. Ja, en is dat de weg voor Brussel? Voor alle steden en zeker voor Brussel. En dat is daar uw wens voor 2022? Ja. Absoluut. Een leefbare stad, meer vragen we niet.